de biep naar boerderij. Het is geen graag gezellig hier, dus kom bij mij. Hoi, ik ben Bart. En ik ben Bibi. De binnenbeertjes op een rij. De gigagroenten staan te trappelen. De vierkantjes zijn zo blij. Welkom op de biebaboe, op de biebaboerderij. Welkom op de biebaboe. Welkom op de Biba-boerderij. Wie heeft er zin in een lekkere zoen? Jij? Nou, ik weet wel iemand. Ik dus. Morgen, Bart. Biba, Bibi. Jongens, waar heb ik dat mandje nou gelaten? Zo kunnen we geen aardbeien plukken. Of had ik hem al buiten gezet? Bibi! Biba heeft hem! Oh ja, hier, een dikke zoen. Omdat ik zo'n oen ben. Oh, wat een heerlijke smakkerd was dat, zeg. Zo een wil ik er ook wel. Van jou. Een zoen? Van mij? Ja. Je bedoelt zo'n lekkere, snoezige, lekkere smakkerd. Ja. Ja, dag. Ah, waarom niet? Een zoen van mij? Daar moet je wel iets voor doen. Wat dan? Over een hek springen. 10 stroobalen optillen. Of een rondje om de boerderij rennen. Oh, verzin maar wat. Ik moet nodig mijn veren oppoetsen. Ha, die Viva. Hoi. Help jij Hiha even? Oké. Waarmee? Ik wil een kus. Niet van jou. Van Kika. Ja. Een kusje van Kika Kip. Daar wil ik alles voor doen. Hey, hallo, daar zijn we weer. Biba Banaan en Biba Pig. Met tellen, rijmen en kleuren. En misschien nog wel veel meer. Doe mee! Hey, hallo. Dag, dokter Biba Banaan. Dag, hallo, meneer Biba Beer. Ben ik een dokter? Ja, en ik ook. Kijkt u eens. Dit is onze patiënt. Een aardbei. Een zieke aardbei. Blauw, dat is niet gezond. Oh, paars. Oh, geel. Oh, bruin. Oh. Dokter, we kunnen maar één ding doen. Kussen! Ja, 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 rood! Ah, helemaal gezond! Goed gedaan, dokter Biba Banaan. Ja. En dokter Biba Peer, tot de volgende keer. 1, 2, 3! Ja! Hé? Oh, nee. Ja. Ik weet alles van hard rennen en van hoog springen. Maar hoe je een kus van een kip krijgt... Ik heb een idee. Je bakt een lekkere taart voor Kika. Een taart? Dan krijg je vast een zoen. Kan jij een taart bakken? Nee. Schrokken jullie? Tja. Sorry. Maar wat ik vragen wou... weten jullie soms waar Bibi is?
Oh ja hoor, die is naar... Hey, wat een mooie bloem. Ja hè? Nou, die heb ik zomaar geplukt voor Bibi. Nou, als je Bibi... Oh. Kieke, wij brengen die bloem wel even naar Bibi. Oké. Nou, dan ga ik wel even... verstappetje spelen. Kieke, doei! Zo. Ja, hallo, hey. Hey, je zou toch helpen nadenken? Hey, hoe ik een kus krijg van Kieke. En in plaats daarvan ruik jij aan een bloem. Ja. Ja. Huh? Ah, een bloem. Mm-hmm. Een bloem. Hey. Viva Wortel, ik wil wel een kusje, hoor. Wat een stampot. Groeten kussen niet, hoor. Dieren kussen wel, toch? Mentita, tomaatje. Het is maar net wat je kussen noemt. Een kus? Dat doe je toch met een... Waarmee doe je dat eigenlijk? Hopeloos verloren groeten. Wacht maar. Ik laat het je wel zien, rare snisna snijboon. Ja, een filmpje, ja. Ik ben benieuwd waar het over gaat. Het begint. Spannend. Hallo. Hallo. Hallo, kietjes. Oh, wat een lief knuffelkonijn. Kom op, kussen, konijn. Doe je best. Ja, jij kan wel kussen, dat weet ik. Maar dat konijn, dat pakt er niks van. Kusjes krijgen vinden ze wel fijn. Een kip, die kan vast kussen. Ha, dat lijkt meer op een haan. Maar die mogen ook kussen. Ah, oh, wat lief. Dag, kindjes. Dag, jullie wel. Ja, kussen is toch niet zo... Dat was leuk, hè? Dat kussen. Ik wil wel heel graag een zoen van Kieke. Maar ik durf het niet zo goed te vragen. Entree, kom binnen. Oh, een bloem. Oh. Ja, vind je hem mooi? Voor jou. Wat lief, heb je die zelf geplukt? Ja, helemaal zelf geplukt, hoor. Romantisch, een bloem. En heb je dat zelf bedacht? Ja, helemaal zelf bedacht. Oh, ja, kom eens bij me. Dan krijg je een dikke pakket van me. Nee. Ja, wat doe je nou? Wil je geen kus van mij? Maar ik kan niet jokken tegen jou. Niet zeggen dat Kieke hem heeft geplukt en dat hij eigenlijk voor Bibi... Oei. Oh, en jij zei dat die bloem speciaal voor Misschien mij... Misschien is dit een goed moment om gedag te zeggen. Jij lichtbeest, druit... Zo. Kika-kip die weet het niet. Oh, hey, oh. Dat Hiahaan haar heel graag ziet. Oh, hey, oh. Hiahaan, doe niet zo stoer. Iedereen die kan het zien.
Jij hebt vlinders in je buik. En wil je dan misschien een piepklein kiekakkesje van kiekakki? Kakkesje van kiekakki, kakkesje van kiekakki, kakkie. Een kiekakkesje van kiekakki, kakkesje van kiekakki, kakkesje van kiekakki, kakkie. Dus laat eens zien hoe lief je bent. Oh, hey, oh. Zoals ze jou nog niet goed kent. Oh, hey, oh. En wil je graag die ene zoen? Oh, hey, oh. Dan moet je daar wel iets voor doen. Oh, hey, oh. Neem eens bloemen voor haar mee en zeg ik vind je lief. Zing dat zij de mooiste is of schrijf een liefdesbrief. Voor een piepklein kiekakkesje van kiekakki. Kakkesje van kiekakki. Kakkesje van kiekakki. Kakkie. Een kiekakkesje van kiekakki. Kakkesje van kiekakki. Kakkesje van kiekakki. Kakkie. La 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 la. Alsjeblieft, Kieke. Om het een beetje goed te maken voor die bloem. Ja, een beetje zielig is hij wel. Kika? Ja? Hea houdt toch van aardbeien? Waar is hij dan? Voor mijn part is hij naar de Mima Maan. Oh? Hebben jullie ruzie dan? Nee, wij hebben geen ruzie. Ik wil hem alleen nooit meer zien. Nou, nooit duurt niet zo lang, hoor, Kika. Sorry van daarnet. Deze zijn voor jou. Deze keer heb ik ze echt zelf geplukt. Wel een beetje laat, hè? Nu is het niet meer romantisch. Oh, dus ook geen kus? Nee, nu niet. Morgen niet. Misschien wel nooit. Oh, nou hè, nooit duurt dit zo lang hoor, Hiha. Nou, dan geef ik ze morgen wel. Nee, geef ze nu maar. Huh? Alsjeblieft, Kieke. Om het goed te maken van die bloem van daar straks. Oh. Oh. Nou, dank je wel. Alsjeblieft, Bibi. Oh, voor mij? Dank je, Kieke. Heb je die zelf geplukt? Ja. Nee. Ja, natuurlijk. Weet je wat? Dan krijgen jullie allebei van mij een dikke kus. Oh. Mm. Mm. Hey. Ik wil ook een kus. Mm. Ja, nou, dan wil ik er ook wel eentje. Mm. Een echte kus van Kieke krijg ik niet. Maar wel een heel lief kushandje. Oh, is het nu alweer afgelopen? Wat vliegt de tijd, hè? Kom, Bibi, dan gaan we zwaaien. Ja! Dit was het, de groetjes tot de volgende keer. Als morgen en de haan kraait, dan zijn we er weer. Met nieuwe avonturen. Tot ziens op de Biba, we zien je op de Biba.